Daar zijn we weer. Kijk, sterren en maan en poes ook. Vandaag ga ik een verhaaltje voorlezen over een heel klein muisje. En dat muisje, die is heel bang in het donker. Ja, maar dat hoeft eigenlijk toch niet, hè? Nee. Dat muisje, dat heet Toby. Luisteren jullie mee? Toby was een heel klein muisje. Hij moest nog heel veel leren. Het enige wat hij niet zo leuk vond om te leren, was om niet bang te zijn in het donker. Want ja, hij was toch altijd zo bang. En als hij 's avonds naar bed toe moest, dan hield hij zo de jurk van zijn mama vast en dan liep hij zo met mama de trap op. Mama had wel een kaarsje, maar dan nog achter hem was het donker en hij vond het helemaal niet leuk. En als iedereen lag te slapen, dan durfde Toby zijn oogjes niet dicht te maken. Nee, hij had wel gelukkig een lampje op zijn tafeltje staan naast het bed. Nee, hij was toch zo bang in het donker. Iedere ochtend als je wakker werd, dan was je blij dat het ochtend was en dat het donker weg was. En dan ging hij lekker buiten spelen. Hij had een nieuwe hoepel gekregen van zijn papa en zijn mama. En Toby ging het bos in met zijn nieuwe hoepel. En hij speelde en hij gooide met zijn hoepel en van alles deed hij. Zoveel plezier had hij. Maar hij had niet gezien dat Sien, de kleine spitsmuis, hem achterna was gelopen. En Sien deed hem altijd plagen. En nou, vandaag natuurlijk ook. Sien kwam heel snel aanrennen en plotseling pakte hij de hoepel van Toby af. Pak me dan, riep Sien, pak me dan als je kan. Geef terug, riep Toby Sien, geef terug, dat is mijn hoepel, dat is helemaal niet leuk. Maar Sien rende weg. En Toby rende er heel snel achteraan. Maar Sien die rende zo snel. Nee, zo snel kon Toby niet rennen. En hij raakte Sien kwijt. En hij moest even rusten, want hij was zo moe van het rennen en ging zitten tegen een boom. En toen keek hij om zich heen en toen dacht hij, oh nee, het wordt donker. Hoe moet ik nou toch de weg naar huis vinden? Toby was verdwaald en in het donker kon hij de weg niet naar huis vinden.
Hij probeerde het wel. Maar oh nee, er zat een hele enge kat. Oh, en hij had lichtgevende ogen, die kat. Snel verstopte hij zich achter een paddenstoel en kroop hij weg. En een stukje verder kwam hij weer overeind. Oh nee, alweer een heel eng monster. Een hele grote dinosaurus of zo, ik weet niet wat het is, zegt Toby. Ik vind hem niet leuk. En snel rent Toby weer weg. Hij was toch zo bang. En hij bleef aan het rennen en aan het rennen. En Toby die rende en die rende. Oh, die werd zo moe van het rennen. En hij ging even tegen een steen uitrusten. Maar zijn oogjes die werden zwaar. Ja. En hij viel in slaap tegen de steen. De volgende morgen. Toen kwam Wolletje het konijntje langslopen. Hé, daar ligt Toby te slapen. Wat doet die nou hier? Denkt Wolletje. En hij maakt Toby wakker. Hé, Toby, wat doe je hier? Oh, zegt Toby, ik was in slaap gevallen in het donker en ik wist de weg niet meer terug. Och, zegt Wolletje, kom maar, dan neem ik je wel even mee. En Wolletje zette Toby boven op zijn nek en samen liepen ze terug naar huis. En onderweg, daar kwamen ze die boze kat tegen. Nee, zegt Wolletje, kijk Toby, dit is geen boze kat, dit is gewoon een boomstronk. En s'avonds, als het donker wordt, dan komen glimwormpjes naar boven. Of ze gaan vliegen, dat kan ook vuurvliegjes noemen ze die. En die maken dan de oogjes licht en dan lijkt het net een kat, maar het is gewoon een holle boomstronk. En die dinosaurus die je zag, precies hetzelfde. Oh, zegt Toby. Dat is helemaal niet eng dus. Nee, zegt Wolletje. Natuurlijk is dat niet eng. En samen liepen ze naar de mama en de papa van Toby. Oh, wat waren ze blij dat Toby weer thuis was. Ook zijn zusje en zijn broertje waren ze blij. Dankjewel, Wolletje, zei papa. Dankjewel dat je Toby weer thuis hebt gebracht. En Toby vertelde wat er gebeurd was. En dat hij zijn hoepel kwijt was geworden. En dat die spitsmuis hem had gepakt natuurlijk. Hè? Weet je wat, zegt de papa. Toby, we gaan vanavond vissen in het donker. Dan ga ik jou leren om niet meer bang te zijn in het donker. Oh, zegt Toby, pap, hou je dan wel mijn hand vast? Ja, natuurlijk, zegt de papa. Kom maar mee. En 's avonds liepen ze dus met de visengels het bos in, naar de rivier. Kijk papa, lacht Toby, dat was die enge poes die ik zag. Maar het zijn helemaal geen enge beesten. Nee, het is een oude boom met glimwormpjes erin. Ja, zegt de papa, dat klopt.
Samen gingen ze vissen. Hé, hey, dacht die papa, wat heb ik nou aan mijn hengel? Geen vis? Oh, zegt Toby, mijn hoepel. Je hebt mijn hoepel gevonden in het water. En Toby was helemaal blij. En toen gingen ze weer lekker samen naar huis toe. Zo, zegt papa, kruip me lekker in bed en ga maar lekker slapen. Oh, zegt Toby, ben zo moe. Mam, zegt hij, het lampje hoeft niet aan hoor, naast mijn bed. Ik durf voortaan in het donker te slapen, want ik ben niet meer bang. En trots keken papa en mama door de deur hoe Toby in het donker in het slaap. Nou, ik vind het toch heel knap van die Toby. Hij was niet meer bang, hè? Nee. Nou, ik hoop dat jullie ook niet bang zijn in het donker. Want dat hoeft niet. Ik ben ook niet bang in het donker. En anders pakken we gewoon een lampje. En dan is het niet meer donker. Hè? Hey, voor straks lekker slapen. Sterren zegt wel trusten. Maar ook. En Poes natuurlijk ook. Slaap lekker. Toi toi.